Veel mensen zullen de naam wel kennen, maar zijn er nog nooit binnen geweest. Het Ronald McDonald Huis. Een belangrijke plek voor ouders van zieke kinderen om in een moeilijke tijd dicht bij elkaar te blijven. Vandaag kon je een kijkje nemen in het Ronald McDonald Huis in Nijmegen tijdens de open dag. Het Ronald McDonald Huis is eigenlijk een thuis ver van huis voor ouders van ernstig zieke kinderen die zijn opgenomen in het Radboud UMC. Je moet je voorstellen dat als je hier bent, is het gewoon kritiek. Hier liggen kinderen niet met een gebroken been of ontstoken amandelen. Dus het is altijd heel erg spannend. Wij zijn ouders geworden van een tweeling, een jongetje en een meisje. We zijn bij 24 weken geboren. Ons zoontje is nu 38 weken. En onze dochtertje is helaas overleden. Die is 3 weken bij ons geweest. En nou is het vooruitzicht dat we naar een ander regulier ziekenhuis mogen. Ja, ik denk als je iedere dag naar huis moet, dan word je denk ik helemaal gek. Ja, dan heb je het gevoel dat je niet bij je kind kunt zijn eigenlijk. En zo'n huis is daar denk ik een ideale plek voor om heel dicht bij je kinderen te kunnen en mogen zijn. Het Ronald McDonald Huis zorgt er niet alleen voor dat een gezin dicht bij elkaar is. Ook is het een plek die veel steun biedt. Wat ook heel belangrijk is, is dat ze hier met lotgenoten zijn. Hier verblijven 23 gezinnen in dit huis. Het is een druk huis. En al die mensen zitten eigenlijk in hetzelfde schuitje. En er is heel veel begrip voor elkaar. De andere kant is ook dat hier dit hele mooie grote huis gedragen wordt door vrijwilligers. En dat zijn echt gouden hartjes met wapperende handen. En die, wij noemen dat dan altijd de magie van de vrijwilliger. Nou, het huis moet een rustpunt zijn voor de ouders. Een punt waar ze zich op kunnen laden, tot rust kunnen komen. Een soort van thuis creëren naast de hectiek die ze vaak meemaken in het ziekenhuis. Ja, dus hier word je echt ontzorgd. Hier de vrijwilligers en die zorgen echt dat je eigenlijk nergens naar om hoeft te kijken en dat je zoveel mogelijk bij je kinderen in het ziekenhuis kunt zijn. Ja, ik vind het, je ziet misschien mijn stralende gezicht wel, maar ik vind het heel dankbaar werk. Het is heel erg mooi om een glimlach op het ouders gezicht te kunnen krijgen in deze moeilijke tijd waarin ze vaak zitten.